Goedenavond, welkom bij Omroep Zeeland. Het korte nieuws van deze zaterdag. Wat gebeurde er vandaag allemaal in Zeeland? In aanloop naar de invoering ervan was er veel over te doen. Het nieuwe parkeerbeleid van de gemeente Veren. Langs de hele Veerse kust moet nu worden betaald. De gemeente wil hiermee één lijn trekken. Ondernemers vrezen voor dagjesmensen die nu wegblijven. En die angst is niet geheel ongegrond. Want op sommige plaatsen was parkeren tot vorig jaar gratis en kost het nu €2,40 per uur. Dat is geld. Ik heb niet eens zoveel los geld. Dus ik moet pinnen. Oh, dat vind ik nogal veel, ja. Dat vind ik nogal veel. Dat is niet zo geweldig, want wij zijn makkelijk geneigd om eens een dagje naar Zuid-Landen te rijden. En dan wordt het een duur dagje. Ja, ik ga een paar uurtjes vissen, dus dat is duur vissen. Best wel wat, ja. Maar ja, soms is het niet anders. En daar blijft het niet bij, hè. Een bakje koffie of iets lekkers op het strand. Dat hoort dan ook nog eens bij, dus ja. Het is een keuze die we moeten maken. Je gaat wat vaker nadenken van, goh, ga ik wel of ga ik niet? Ja, denk het wel. Denk het wel, dus. Had u een schappelijker bedrag gevonden? Nou, een eurotje of zo. Zou ik denk ik 50 cent per uur of zo. Nou, een eurotje of 5 voor een dag vind ik wel goed hoor. Maar ja, ik vind dit wel erg veel. Ja. U betaalt het toch? Ja, ik betaal het toch. Ik wil hier toch even zijn. Dan beter naar de visboer, als je het zo bekijkt. Dus als ik tot 3:30 wil vissen, ben ik bijna €10 kwijt. Dat is toch bizar? De Sherpa's van Scouting EOS Sint-Hubertus uit Terneuzen verkochten vandaag paasontbijtjes om geld bijeen te sprokkelen voor het komende zomerkamp. Normaal gesproken deden we verschillende dingen. Bijvoorbeeld afwas bij DAO of bij hardloopwedstrijden meehelpen met dingen uitdelen. Maar ja, door corona kan dat natuurlijk allemaal niet meer. Dus er moesten een alternatief bedenken. En nu hebben we dan een lekker paasontbijtje in elkaar gezet. Bijzondere tijden vereisen creatieve oplossingen. Dus werd er veel aandacht aan het ontbijt besteed. We hebben echt ons best gedaan om de pakketjes leuk bij elkaar te stellen. We hebben overal nog een plaatje opgeplakt, stickertje opgeplakt. Dus om het er toch wel echt leuk uit te laten zien. De scouts wisten niet wat ze konden verwachten aan bestellingen en waren prettig verrast. Mag u er 3 meenemen? Het zijn in ieder geval wel echt meer geworden dan we gedacht hadden. Ja, want hoeveel zijn het er geworden? 99. Dat is tot tevredenheid. Ja, zeker wel, zeker. De actie leverde na kosten zo'n €400 op. Niet voldoende om het zomerkamp volledig te financieren, maar wel een goede start. Terwijl ik hijs, denk ik dan aan de jarige hier in Westkapelle. Iemand die dus voor zijn verjaardag van partner, familielid, vrienden, kennissen een cadeau heeft gekregen dat speciaal voor haar of voor hem de vlag wordt gehesen. De vlag uithangen op je verjaardag. In Westkapelle kan het sinds kort. Je kunt daar iemand op een unieke manier feliciteren met een speciale vlag bovenop de vuurtoren. Heel veel mensen zien natuurlijk vanuit het dorp de vlag hangen. Gewoon zo'n vlag die dan voor jou wappert de hele dag. Op Facebook, via het polderhuis, kunnen ze ook zien voor wie de vlag wordt gehesen. Het komt dan 's morgens op Facebook voorbij met alle andere felicitaties van zo werkt het als je jarig bent tegenwoordig. En ja, weet je, dat is echt dat je denkt, oh wauw, echt leuk. De felicitatievlag is voor een paar tientjes te bestellen bij Museum het Polderhuis. In Westkapelle zijn ze hartstikke blij met de actie. Ik krijg alleen maar positieve reacties. Van veel mensen uit het dorp, ja, ik ken natuurlijk bijna iedereen, zeker de ouderen. En die roepen allemaal, wat een leuk initiatief. Dan ziet ook iedereen het en dan weet iedereen dat. En ja, ik vond het echt heel leuk. En het is natuurlijk niet zomaar een plek waar die hangt. Nee. Nee, het is niet dat je denkt van, oh, nou, iemand doet even de vlag voor je uit. Nee. Het is onze toren. Ik denk dat dat het verhaal is. En neemt hem over. Goud is er voor Mark Huizinga. Binnen 9 seconden beslist Kim Polling de finale in haar voordeel. Welkom bij een nieuwe aflevering van de Hajime Judo Podcast. Er is gewoon geen judo podcast. In het Nederlands taalgebied was er niks. Er zijn er een heleboel en over heel veel verschillende onderwerpen en verschillende sporten. Maar ja, niet van het mooiste spelletje dat er is. André van Meerkerk en zijn zoon Pim zijn al van jongs af aan gek van judo. Ze weten alles van de sport en vonden het nu tijd voor een judo-podcast. Wat we proberen is om het judo-nieuws altijd mee te nemen in de podcast. Oké, Pim. Antalya.
dit weekend. Ja. Nederlandse ploeg doet mee. Maar ook om een wat langer interview met een judoka, een judoleraar. Iemand binnen het judo die iets belangrijks te vertellen heeft daarin mee te nemen. Kun je mij eens uitleggen waarom waarom voor jou zo'n mooie sport is? Ik ben er, toen ik een jaar of 8 was, ben ik er verliefd op geworden toen ik meeging met een vriendje. En ja, eigenlijk heeft het heeft eigenlijk alles. Het vormt je fysiek, maar ja, het vormt je ook in je kop. Dus als mensen de lijst bekijken en denken van hé, hij is hersteld, dat kan niet na een heupdislocatie, dat je dan weer op de mat staat. Het was een frisse zaterdag met in eerste instantie vrij veel wolkenvelden, maar in de loop van de dag kwam de zon ook nu en dan tevoorschijn. De maximumtemperaturen lagen rond 10 graden. Vanavond en vannacht hebben we ook te maken met opklaringen, maar ook geleidelijk weer met meer bewolking. De temperatuur die zakt vannacht tot ongeveer 5 graden bij een matige noordenwind. Morgen is er minder wind dan vandaag, die is zwak tot matig uit het westen tot noordwesten. In eerste instantie hebben we te maken met veel bewolking, maar in de loop van de dag krijgen we ook weer perioden met zon. De temperatuur ligt morgen net als vandaag rond 10 graden. Paasmaandag wordt echter ronduit koud met maxima rond 5 à 6 graden en dat is ook dinsdag de maximumtemperatuur. Daarnaast zijn er buien, soms met een mix van regen, sneeuw en hagel. Daartussendoor komt de zon geregeld flink tevoorschijn. Meer Zeeuws nieuws vindt u op onze site. Zometeen het weekoverzicht van het Zeeuwse nieuws.